Een van de hoogtepunten van het Zeeland Nazomerfestival is het nazomerzingen. Dit jaar onder leiding van een echte Zeeuwse musicalster. Maar er moet eerst flink gepicnict worden en dat gebeurt samen met 1400 man op het Abdijplein. Wat hebben jullie allemaal meegenomen? Oh, onder andere krieltjes, lekkere rauwkorst, dipsausjes, spacecake, gewone cake, onze waterpijp. Nee, dat maakt het helemaal compleet. En eten jullie dat nou elke zondag of toch speciaal voor de picknick? Zondag om 12 uur, elke week. Gewoon doorgegaan na de jaren 60, vastgehouden, gezond eten, macrobiotisch. Jullie tafel staat bomvol met lekkere dingen. Vertel, wat is het allemaal? Nou, we beginnen met champagne, zelfgebakken brood, noten chocoladebrood, salades, bulgursalades, sausijzenbroodjes. Kijk. Je krijgt er zin in, hè? Ik zie het. Oh jee, daar ging de geitenkaas. Ja, ik ben een voorgerecht aan het maken met een perzik en geitenkaas. En zoals u ziet, met een aardbeidje erbij en wat honing. We hebben het eerder gedaan. Het is echt fantastisch. De sfeer is ontzettend leuk. Wat mensen ervan maken is heel creatief, leuk om te zien. Het met elkaar eten en dan met zoveel mensen tegelijk. En dan een picknick. Nou, dat is toch fantastisch. Muziek erbij en mooi weer. Nou, ik heb alvast wat gepikt van jullie tafel. Smaakt heerlijk. Lekker hè? Ja, klopt. Ik vind het zelf ook heel erg lekker. Ja, dat heeft mijn collega kookster gemaakt. Het thema is een beetje de Michiel de Ruiter-tijd. Dus de entourage past hier ook prima bij, hè, hier aan het abdij. Ja, dat... Helemaal zelf gemaakt? Helemaal zelf gemaakt, ja, ja. En hoe smaakt die? Ja? Uitstekend. Uitstekend, kijk aan. Ja. Wij zijn allemaal meiden uit Zeeland, maar de helft woont hier niet meer. Dus dit is superleuk om weer even zo samen gezellig te eten. Mooi weer. Mijn man zegt dat ik niet zo goed ben met zingen. Oh, vertel. Ja, ik kan er niks aan doen, maar het is de waarheid. U bent zelf wel heel goed bij stem? Ja, ik kan geweldig goed zingen, ja. Ja. Misschien kunnen we vast wat oefenen. Alles is liefde. Dat zijn nog behoorlijk veel. Alles is liefde. Verder weet ik het ook niet. Dat gaat helemaal goed komen met jullie. Veel plezier. Samen zijn is samen lachen, samen huilen. Leven door dicht bij elkaar te zijn. I'm walking on sunshine. Wow! I'm walking on sunshine. Wow! It doesn't feel good. Yeah. And so you're back from outer space. I just bumped into funny hero next and look at my face. I should have changed that stuff. I should have made you leave with me. If I had known just for a second, now you'd be back to follow me. Come on now, go. Walk out the door. Just sit around now. Inclusief de picknick en het meezingen. Ja, dat is hartstikke leuk. Dat is heel sfeervol. Echt heel leuk. Heeft u eventjes geoefend van tevoren? Nee, ik heb niet geoefend. Nee. Ik probeer gewoon spontaan wat ermee te zingen. En wat vindt u van het repertoire? Gevarieerd en leuk.
Nou, ik vind het gewoon lekker om te zingen, ook al zing ik hartstikke vals. Maar ja, ik geniet gewoon van zingen. Het brengt vreugde, het brengt liefde, geluk en ook wel eens verdriet. With